Wat het waar met al die persoonlijke foto's die alleen op Hives staan. Een soort mensen zal derde oude week nog nagetocht ha. En juist daarom is de applicatie die mijnalbum.nl betocht had om de foto's te downloaden een groot succes. Wij zitten op een gegeven moment op een piek van 12 miljoen foto's per dag die we downloaden. En daarna wie het is op een gegeven moment wat afvlakken. Dus we zien op, nou ja, wat is het, 1 miljoen foto's per dag. Maar ja, dat is natuurlijk enorm. Dus dat wie voor u natuurlijk hartstikke mooi. En ook voor de gebruikers dat ze gewoon al die foto's makkelijk en snel kunnen downloaden. Een van die gebruikers is Maggie Bustra van het Jervingen. Ze had een soort foto's op Hive staan en vindt de applicatie van mijnalbum.nl daarom een uitkomst. Deze is best wel snel. Ik had bijvoorbeeld in het vorige album 324 foto's had ik in een paar minuten al kunnen uploaden. Ja, al die foto's van vroeger kan je wel nu makkelijk in een paar stappen al bewaren. Hives had zelfs ook een downloadprogramma ontwikkelen, maar dat is langs de vlucht net als die van mijnalbum.nl. Opvallend is ook dat de jousters alle meewerking krijgen van Hives. Zij willen graag dat mensen tevreden manier, als ik niet meer kennen van Hives bij wijze van spreken, en dat ze net nog belden worden van ja, maar ik wil die foto's en die ze ben fut. Ja, foto's zijn heel belangrijk voor mensen. Dus het is natuurlijk belangrijk om die foto's op een veilig plak te hebben. En mijn album is gewoon een hele veilige dienst wat dat betreft.